Hey, welkom bij Clipka Plus. Ik ben hier in Drachten bij de Doelezen en ze hebben een nieuwe cd maken. Ik zal eerst even zien als de stemming er al wat in zit, maar wat zit er al nog meer in de show? Wim Brons gaat op bezoek bij Nijkommers in de Frieske Top 100. Deze week zocht er bij Jan de Vries, bekend van Jente. In de Noorderwind radiostudio binnen de fjouwe troubadours te gast. Die winnen mij ophouden met ze binnenweer. En we praten correct als alle orenprogramma's even met Johannes Riepma van Idols. Van The Voice. Maar we starten met de eerste clip en dat is natuurlijk bij de tijd van het jaar een echte kriesclip. Hier binnen de Spotrockers mooi Niks voor Kerstmis. Geen eten voor de rendieren, geen slee om mee te vliegen. Wie helpt de kerstman met zijn onderhoud en lening van tv? Geen laptop of een iPod, IPV krijg je een cd. Download dit, want anders slaap ik straks buiten. Helemaal alleen, helemaal alleen. Helemaal alleen. Timmy wil een Xbox, maar Timmy krijgt niks voor kerstmis. Kim die wil een laptop, maar Kim die krijgt niks voor kerstmis. Jomi wil een pony, geen pony en zo blijft ze lonely. Ik wil graag een kersttip, dus download dit met kerstmis. Geen ticket in de schoorsteen en op Marktplaats te koop staat een vette slee. Geen sokken aan de schouder, nee. Je wordt verrast met een ingebakte steen. Dit jaar komt die dikke met de bakfiets en Rudolf, tja, die komt met de taxi. Oude kersthits, ze komen weer in actie. Wham, Mariah Carey en Flappy 1000 keer op je radio. Elk jaar weer, ik ken de tekst uit mijn hoofd. Bij deze, weer een nieuwe gouden ouwe. Mijn gift voor kerst en waar is die jouwe? Kerstbomen, ballen, pieken en jingle bells. Ik stuur geen kaartjes, nee, ik twitter wel. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ook al heb ik geen geld, jingle all the way. Timmy wil een Xbox, maar Timmy krijgt niks voor kerstmis. Kim die wil een laptop, maar Kim die krijgt niks voor kerstmis. Jomi wil een pony, geen pony en zo blijft ze lonely. Ik wil graag een kersttip, dus download dit met kerstmis. Ik wil graag een kersthit, download dit met kerstmis. Clipka Plus. 3 miljoen Nederlanders kennen hem nou al van The Voice of Holland. Hij was tweede en haast alle Friezen kennen hem nou ook. Johannes Riepma van Aardegeer. Zijn agenda peilt inmiddels uit van de boekings. En een Sassi manager zei: Nederland is in de baan van Johannes. Je moet alles wel mooi pakken, want anders dan vergeten ze die. Nou, als het is leuk zo. Nou, mensen hebben al je jongen op televisie, nu moet je zelf trots zetten. Hou je er mee op, ja, dan is het gebeurd. Hij was even bij Noorderwind te gast en daar speelde de krektas bij een verrassingsoptreden in Snits, de mem van Doutsen van Stravelte. Wie jou worden trachten, de lente weer prachtig, het zien zit het kind en strak. Ik zoek een blokje om, net een letter waarom, een fietsje mooi gemaakt. Wie kan ik alvast voort, per keer. Ja, dat moet je toch van, je moet eerst wat maar de covernummers teruggaan. En de single, die met, van mijn eigen single moet zo snel mogelijk uitkomen. Ja, de mem van Doutsen. Volgens mij moet ik eerst wachten op Leon, dat die eerste worden is. En dan daarna kan ik pas wat lanceren. Ik moet van het weekend een handpeken voort, maar ik weet nog niet eens weer heen. En ja, je wordt opgehaald door de chauffeur en je wordt ook weer uitgebracht. Dus op zich hoek alleen maar tijd te weten dat ik klaar in moet en voor de rest rijd ik nu al.
En Johannes, hast er nou ook vrouwelijke groepies die het haar opwerpen? Nee, dat valt wel wat mooi. Vrouwelijke groepjes, ik heb geen vriendin hoor, dus... En hoe komt het nou verder? Ik ben even maar verlof en dat is even een ouderwets hoe lang. Dat weten we nog net. Hij kent dus nog niet het sissen hoe zijn nieuwe album en komende single. Maar we jaren krijgt als bij Iris Kroesvest nog wel meer van dit nieuwe showbiz karakter. Jan de Vries is bekend van de Feedwarmers, maar kwam de Frieske top 100 binnen met Veske oer zijn dochter. Wim Brons is op het beeld en zocht Jan en zijn dochter op. Dit is het beeld. We zijn in Oude Beeldziel, aan het begin van de Oude Diek. En daar hebben we het Jan de Vries. Dus even aanbellen. Als je thuis is, vast wel. Goeiedag, Jan de Vries. De Vries, hoi. En do, bist Jente. Welkom bij de drie biggetjes. Welkom, wat hebben we plezier. Welkom bij de drie biggetjes. Kom maar snel naar hier. Nou, daar staan we dan in de keuken van Jan de Vries. Prachtig badwennetjesveervel. Ja, zeker. We hebben er heel werk van gehad, maar het is nou zo'n beetje klaar. Dus. De best van de Feedwarmers, die band bestaat nog heel tijd. Nog steeds on tour. Echt? Ja, zeker. Ik ben nog steeds met aan de gang. Ja, elke woensdag ben we aan het oefenen. En, Elke woensdag? Ja, nou dat proberen we. Dat lukt niet altijd vanzelf. Maar, Via de solo als Jan de Vries, nog met Gurbe en Friends, ben ik onderdeel van. En, maar Jan de Vries heeft nou deze top 100 hit. Vorig jaar is het erin. Maar noem maar Jente. Jente. Nou, noem maar. Het famke Jente. Dag Jente. Nog een keer. Nee, bloot een beetje verlegen. Ja. Terecht. Ja. 6 al 5. Noemer is dus al 5 hier oud. Ja, 5 jaar. Ik heb ongeveer toen ze een half jaar oud waren, heb ik het geschreven ongeveer, denk ik. Ja. En later is de opname in Noorderwien. Net volgens mij wat er draait wordt op de radio is een live opnametje. Gewoon een toevallige opname. Ja, toen ik het in 2009 of zo, heb ik het bij Liert zong 2009. En toen won ik de publieksprijs en daardoor kwam ik bij Noorderwien en daar die opname is gemaakt. Dus het is... Maar het net is goed op de plaat. Ja, daar ben ik met aan de gang. Jazeker. Op CD. Oh ja? Ja, Neem het op? Nou, ik ben nu bezig met de opnames en in mijn studiootje hierboven. Hier? Dat, ja. Nou, wat is je? Ja, ik heb wel even zien. Dan moet even de trap omheen. Moet ik open doen? Ja, dat is wel heel apart. Oh. Ja. Dus, dit is Studio Jan de Vries. Bij de drie biggetjes. Welkom. Maar hoe gaat het dan? Dan heb je inspiratie en dan gaat het lookje op en dan komt het omheen en dan brrrt, en dan neemt het op? Nee. Dat is vaak avonds dan... als de beslommeringen aan de kant binnen de dagelijkse dingen, dan keer je dat even naar boven. En, nou ja, de meeste versies die leiden eraf zelf. Door de jaren heen heb ik die nummers schreven. En dat waren die nummers die voor de Feedwarmers geschikt waren. Het is serieuzer werk en meer dingen die persoonlijk die er wat dichterbij je staan en zo. En, dus ik had altijd al wel het plan om daar een cd nog eens van op te nemen. Ja, wordt het al hier versies à la versies, om het maar even in beeld te zeggen, à la Jente? Nee, het is niet alleen maar ballades en dingen. Er staan ook wel wat andere nummers op. Sluit nou maar die oogjes. Ga nou lekker slapen, huid hem in. Die waken over dij. Morgen is alles aans. Dan kist dan niet meer slapen, elke een, die moet dan wat van die. Ja, toen was ze een half jaar oud en stond ik bij de wieg boven en dan denk ik, god, kinderen met moois dat ze slapen vanzelf. Hè, maar, dus er stond ik wat bij te kijken en dan denk ik, god, moest je wat, ja, heel mooi, maar je moet ook van alles nog metmaken in je leven. En dan er zit twee kanten aan. En daardoor is dat een beetje ontstaan. Jente is best wel, het jongt heel mooi, maar het is best wel een zwiere tekst, hè? Ziet er net zo best uit, de toekomst. Nee, nou ja, maar die ziet er ook niet zo best uit, vind ik. Ik maak me daar wel zorgen om. De prestatiemaatschappij en alles. Ja, als dat nou zie je hoe wij in deze crisis zitten. En nou, daar komen we zo ook niet uit dat het beleid zo doorgaat. Dus
En dat gaat de verkeerde kant op, vind ik. En ja, daar maak ik mij wel zorgen om, inderdaad. Ja. Dan de moeilijkste vraag voor jou, dit hele gesprek. Wanneer komt hij uit? We hadden een streefdatum 1 december, maar die hebben we al verschoven naar aankomend jaar. Dus, Volgend jaar in december? Ja, nee, dat niet. Ik denk voorjaar aankomend jaar, dus 2013. Voorjaar, zullen we het noteren? Ja, in de mooie tijd. Nou, ja. Nou, we willen op één ding verspinnen. Dat is op nummer 68. Nou ja, wat zal die even omnoemen je? Nummer 42 wordt nummer 68. Top 100. 68, en dan moesten ze een boor hebben, zo? Nou, best zeker. Zullen we maar plakken? Zo'n mooi hoes. Ja. Hè? Ik hoop dat hij nou hoger komt vanzelf. Nummer 68. De Frieske Top 100. Van 42 naar 68 en weer terug. Volgend jaar op 42. Ja, dat hoop ik al. Ja. He, dan kan dit er Dan halen we het weer af. weet de post het ook weer te vinden. Bedankt, Jan. Ja, jij ook bedankt. Hier is dan de Noorderwienopname van Jan de Vries met Jente. Sluit nou maar die oogjes, ga nou lekker slapen, huid en mem die waken overrij. Morgen is alles aans, dan kist nou niet meer slapen, elke een die moet dan wat van die. Dan moest lopen leren, eten leren en moest naar het bureau. Daar werd ze alles van die registreren. Douw krijgt prikken in die billen, dat houdt niet op met 1 of 2. En als dan pijn heeft, zal ze daar niet interesseren. Dus sluit nou maar die oogjes, ga nou lekker slapen, huid en mem die waken over die. Morgen is alles aans, dan kist nou niet meer slapen, elke een die moet dan wat van die. Ja, de tijd die zal gauw komen, dan moest nou naar een schooltje toe. Dan moet je leren en alles met een ander delen. Heb je rood haar, dan ben je rooie, met grote oren hiet je flap. En staan je ogen brik, dan ben je al gauw een schele. En alles is een kwestie van presteren. Alles is een kwestie van doen en leren. Dat die levenslijn niet recht verloopt, daarvan is nou al wist, maar dat wil niet zeggen dat het altijd maar een strijd is. Ik kan die zeggen dat het leven heel veel pareltjes bezit. Als ze maar zoekt, dan is ze zeker fine. Dus sluit nou maar die oogjes, ga nou lekker slapen, huid en mem. Waak het klokje rond. Wat de toekomst brengt, dat zien we wel, dat volgt, dat komt wel later. Voor nou best al zo'n pareltje voor ons. Voor nou best al zo'n pareltje voor ons. Ik ben hier in de studio bij de Doelezen. En man, je hebt hier altijd je studio in Grains. En we ben hier nou in Drachten. Hoe komt het zo? Vertel. Nou, ik ben een beetje verhuizen.
Wie in het studentenleven een beetje zet en ben we gewoon naar onze eigen roots gaan. Ja, dus nu zitten we weer in Drachten. En we wenen al je weer een boekenpost. Dus we zijn helemaal compleet eigenlijk. Appie, daar is het gewoon een baan. Ja. Dat was de enige normale van u al die denk ik. Ik bedoel, nou ja, en wie was het eigenlijk in de muziek? Wie ben ik gewoon DJ van erop. Ja. En je gebeurt het al hier? Ja, je gebeurt alles. Okay. Ja, die hebben alles geproduceerd voor iedereen die klant is. En eigen dingen ook al. Okay. Hey, en je krijgt een nieuwe cd maken. Wat zit er al hierop? Ja, natuurlijk eigenlijk onze noemers die we al die hebben. Dus je 8 nieuwe noemers op. En nou ja, goed, het eigenlijk oeren een beetje inspiratie wij plukt. En maar teksten gewoon voor zelf schrijven. En wat meestal van dus wend binnen on covers, dat is eigenlijk nou wel iets oors. Dan zat ik zei 8 nieuwe noemers en er binnen een stuk of 4, die ben echt heel zelf schrijven. En is er nou ook nog een artiest waarvan je denkt van, oh, daar zoek ik echt nog wel eens een keer graag maar samenwerken willen? Of een nummer van cover willen? Ja, er ben wel linken. Die ben er altijd, maar... Vertel. Dat is nou wel serieus dat contact met de party animals. Dus dat gaat eigenlijk zo goed als strookje in hem van u. Ja. Dus dat is wel een mooie naar... Dat is wel even een krijg wat oors en wat verdienen, zeg maar. En het eerstvolgende optreden, wanneer is dat? Dat is 30 december in Droegeham. Bij de Vrolijke Strijders. Dus als je me eens willen op korte termijn mij naar je noemen, dan naar Droegeham komen 30 december. Wat zou ik de beuk erin? Jou dan een goede antwoord op deze vraag. Waar had de doellezer nog nooit een remix van maken? Anneke Dauma, Baba of Briekebek? Bij Noorderwien wien de fjouwe troubadours. En ze zoenen eens ophouden met de optredens, maar wegens het grote succes ben ze toch weer begonnen. Het had net op het kind, maar terug te gaan. Het had net op het kind, maar terug. De vrouw die draait je rondjes vol, dat kind altijd en eeuwig al het kind, maar terug. Het had geen doel om stil te staan, de zinnen ze wel ondergaan. En komt weer op. Ze treden dus weer op de fjouwe troubadours. Maar tijdens mijn gesprek met de fjouwe troubadours blijkt al snel dat Pieter Wilkens de oorzaak is van het probleem. Ik zie door in die tijd wel te volle verschillende dingen. En ik denk, het is misschien wel tijd om te stappen. Misschien voor altijd, misschien tijdelijk. En dan kan ik me concentreren op andere dingen. Ik weet door de waande met Cornelis Vreeswijk, dat project. En ja, dat nam een soort tijd. Ja, we hebben meerdere Oskiedsconcerten gehad. En we kennen eigenlijk gewoon net zonder elkaar. Dat is het punt. Dat het, we mij graag als je fjouwe muziek maakt. Maar ik heb er achteraf wel spijt van. En ik heb die jongens mijn excuses om en ze hebben me goed opvangen. En ja, en het is goed uitsprutsen. Dus daar konden we mee verder. De spanning is uit de groep. Spanning is uit de groep, ja. Het bin niet libben altijd keuzes. Maar Pieter en de Hoorn ginnen weer voor. Vreed stien ze nog op een planken op een gediek. En ze binnen er weer op 2 februari in de tjerken van Buitenpost. Van Simmersil zeg nog maar Griet Wiersma en Anneke Dauma bij een bus vol Friezen naar Tirol. Voor een Friesische woche. Van 13 juli. En dan kun je nog inschreeuwen voor deze reis met muziek en excursies. En nog even voor de goede sfeer. Hokker Veske van een oren troubadour. Zo sto in de Frieske top 100 gaan wollen. Ik vind bijvoorbeeld Wintersleep van Doorden. Dat vind ik een prachtig Veske. Nou, dat had er even maar nooit in staan. Leven worst mij de hele winter sliepen. Bij jou is del een moan als fjouwer vijven dagen voor je meeste dwarren even. Schooljen die de warmte van elkwanders lief. Zo, als ik aan een oornoemer denk, als de Cliffs en Let Je Hem Gaan, die staan er heug in, dan denk ik bij gelijk aan kwartier over 5. Het wie een jong om te onthouden. Wie hebben praten zoekt van alles die. En doe in bed net meer te horen. Urenlang te gerui. Het handigste is voor mij meer van Pieter te nemen, maar ja, al die noemers van hem die hadden er al eens een keer in staan. De laatste periode had het al wel hele mooie dingen die in mij het repertoire van Cornelis Vreeswijk in het Fries. En daar zitten echt juweeltjes bij. En wat ik zelfs een prachtig noemer daarin vind, dat is veel sto uw skaden. Schijnt me en lilkens, de deur en de tijd.
Beurt daar stoffen vereren. Op dit vredig schoolplek, stil, zonder streep. Dat zou volle rivalen als stenen. Laten we zeggen, van Ja Blauwers bijvoorbeeld het Giropaske. Hartstikke mooi nummer. Als mij maar per ongeluk mijn Giropaske in die eerskamer gooit. En dat is lastig. Want nou, kan je heel op helden? Nou, ik vind de muziek vind ik hartstikke leuk. Dat moet je net in top 100's en oren spultjes verpakken. Zo van, waarom zegt ze van die is heger dan die? Een nummer staat heger in de top 100 als er meer mensen op stemd hebben. De Frieske Top 100. Je kan onder mijn tweede crisis nog stemmen op de Frieske Top 100. En die middags is er een speciaal belteam, maar onder andere de doellezen. Dus zet de radio maar lekker aan voor de finale stemdag van de Frieske Top 100. En hoe is het deze week gestemd? Nummer 3. Nienke Laverman, mooi Droomvlucht. En niemand zal in weten hoe het wie. Nummer 2. Die twee, mooi Vogels. Nummer 1. De Doelezen en Baba, mooi Vrije Friezen. Vrije Friezen. Vrije Friezen, dat zijn wij. Vrije Friezen. Vrije Friezen, dat zijn wij. Vrije Friezen. Vrije Friezen. Vrije Friezen, dat zijn wij. Vrije Friezen. Vrije Friezen. Vrije Friezen, dat zijn wij. We zijn echt Friezen. Wij hadden niet te verliezen. Nee, wij springen net samen uit de baan. Laat die Hollanders maar van ons sissen. Die hoeven wij niet uit te lezen. Want wij ben je dus in ons heitelaan. Ja, de simmer. Die zit weer van de door. Gezellig in de zinnen. Oh, wij zitten mij ook hoor. In Friesland is oorlog van alles te redden. Er is volle meer dan een dag te oversteden. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt de Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jouwen nimmer neer op. We zetten us heiteland vet op hun kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt de Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jouwen nimmer neer op. We zetten us heiteland vet op hun kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt de Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jouwen nimmer neer op. We zetten us heiteland vet op hun kop. Vrije Friesen! Vrije Friesen, dat zijn wij! Vrije Friesen! Vrije Friesen, dat zijn wij! Wij binnen vrij, dat binnen wij! We binnen echt de Friesen en dat weten wij! Wij vrije Friesen jouwen nimmer neer op! We zetten us heiteland vet op hun kop! Wij binnen vrij, dat binnen wij! We binnen echt de Friesen en dat weten wij! Wij vrije Friesen jouwen nimmer neer op! We zetten us heiteland vet op hun kop! Kies deze week stemmen op de Spotrockers, mooi Niks voor Kerstmis. Timmy wil een Xbox, maar Timmy krijgt niks voor Kerstmis. Kim die wil een laptop, maar Kim die krijgt niks voor Kerstmis. De Doelezen en Baba, mooi Vrije Friezen. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echt de Friesen en dat weten wij. En Jan de Vries, mooi Jente. Dus sluit nog maar die oogjes, dan al lekker slapen. Huid en mem die waken overheid. Dit wie alweer de laatste clipkar van dit jaar. 12 januari is Femke er weer en ik zeg je hem letter.
Noffelijke kriesdagen!